Dag Erwin, kan bij u beginnen? Tevreden van uw nieuwe mis? Absoluut. Ik denk dat het een correcte telling geweest is, zowel de jury als het Nationaal Comité als de choreograaf heeft daarvoor beslist. Denk een beetje verrassend misschien wel, maar een eerlijke goede mis. Was het een moeilijke jurering? Toch wel, omdat de eerste vier lagen zeer dicht bij elkaar. En het scheelt maar een paar puntjes buiten de eerste en de vierde. Dus, Het was een beetje parcours met hindernissen vanavond? Ja, dat doen we graag zeker. Hè. We hebben een handjaar hindernissen afgelegd. Maar nu hadden we een beetje een probleem met de micro door een stom batterijtje. Hè. Maar ik denk dat de tweede helft wel beter was. En uit alles kunnen we leren. Hè. Dus u gaat tevreden naar huis? Ja, absoluut, absoluut. Patrick, zelfde vraag aan u. Tevreden met uw mis? Ik ben zeer tevreden met de mis. Het is iemand dat zeer regelmatig is. Overal op de acte présence aanwezig was. Het is iemand met présence, met klasse. Ze zou zo ook een waardige Miss België kunnen zijn. En ze zit volledig ook in de wellnesssector. Dus we kunnen eigenlijk niet beter dromen. Was het een beetje een verwachte winnares? Het was half en half een verwachte winnares. Want we hadden een aantal kandidaten vooropgesteld dat wij zelf als organisatie dachten die de kans maakte, onder andere Karen de Munk, onder andere Caroline Gielen. Maar er waren nog een aantal potentiële kandidaten, finalistes. Maar het was een van de toppers, inderdaad. Ja. Het was een beetje moeilijk vanavond, liep een en ander fout. Hoe schat je dat in? Wel, al bij al heeft de pers ons daarnet gezegd van kijk, het is een heel mooie verkiezing. Jammer van de paar technische storingen dat de micro uitviel. Heb je niet in de hand als techniek, kunnen wij ook niks aan doen als organisatie. Maar al bij al is het een prachtige finale geweest met een enorme opkomst, volledig uitverkochte zaal. En we hebben niks als positieve commentaar gekregen. Je gaat nog niet gaan slapen. Wij gaan nog een leuk feestje bouwen.